Nou ja, ik heb wel eens een brooddeeg of pizzadeeg geknet. Maar dit is wel even next level. Let's go have some fun. Dit is de toegangspoort naar Chinatown, hier in de Koekenstad in Antwerpen. En deze leeuwen zorgen ervoor dat de bewoners van deze straat beschermd worden tegen het kwaaien. Je kan hier ontzettend lekker dimsumen, Aziatisch boodschappen doen, maar je kan ook met mij meegaan. Nou, we gaan dus eten bij Snack Black Star. Chinese eten. En het schijnt ook zo te zijn dat heel veel ingrediënten die ze hier gebruiken ook recht uit Ghana komen. En dat de kenki hier lekkerder is dan daar. Ja, het is een klein eethuisje. Plek voor maximaal 20 personen. Hallo. How are you doing? You're the owner of the Black Star. And you look really beautiful. Really amazing. What's your favorite dish? Kenki. Yeah. It's a typical Ghanaian food. Like a construction site here, right? Yeah. Like you're building a house. Do you think you can build a house from Kenki? You can build it. Why is it a good Kenki? Everything is here is quality. Quality. Yeah. The ingredients. Ingredients and everything is quality. Yeah. And the way we cook it, some people cook it maybe 1 hour, but they cook it more than 4 hours. Yeah. So we open here. Yeah. Inside. Dit is dus mijn allereerste kenki met jouw hulp. Ja, dit is dus de vis die straks bij de kenki komt. Dat vis, ik denk, is came from about it in Holland. Die bought it in Holland. Nederlands vis. Ik zal even uitleggen wat hier allemaal op tafel staat. Dit is rijst met bonen, garri, geschaafde cassave, turkey tail, horse mackerel, tito, dat is die pittige saus met garnalenpasta. Dit is het kenki apparaat. Dit is een stoofgerecht. Tegen je vingers aanplakken. Alleen dan heeft het eigenlijk zin. Anders wordt het een... Kijk, en dan kan je het echt zo... pakken. Dit is echt een hele goede hap. Het frisse zo van die rauwe ui er doorheen. En die lekkere vissmaak. Een beetje zure van dat kenki. Maar ja, wat maakt nou de Ghanese keuken? Echt de Ghanese keuken. Verschillende structuren. Dus je hebt die plakkerige kenki, die dus heel zuur smaakt. Dan heb je deze pittige saus erbij, een beetje knapperige rauwe ui. Nou, dan heb je deze gebakken vis. Dus als je dat allemaal bij elkaar samenvoegt en dan een hap neemt, is het gewoon echt ontzettend lekker. Ja, dit is couscous met melk. Mmm, heerlijk. Nou, het is een goede tegenhanger van wat we net allemaal gegeten hebben. Zoals jullie zien heb ik nog een hele beker te gaan. Dus dan ga ik me even concentreren.